Tragisch ongeval eist leven. Adstream, klaar voor actie. Het start Modebiennale Arnhem. Dit is het kanaal 13 Nieuws. Bij een tragisch ongeval op de Kampse straat tussen Elst en Arnhem is woensdagochtend in de ochtendspits een onbekende man overleden. De auto is door onbekende oorzaak in het water langs de smalle weg beland. De melding kwam om 9:15 binnen bij de politie. Een traumahelikopter werd opgeroepen, maar hulp bleek vergeefs. Nou, het is een eenzijdig ongeval geweest. Er is een auto het water geraakt, zoals u daar kunt zien. Ja, de politie is ter plaatse gegaan en heeft de meneer overleden aangetroffen. En weet al iets meer over het slachtoffer zelf? Nou, we hebben de identiteit kunnen vaststellen. We zijn nu aan het kijken of we familie kunnen traceren. Heeft u enig idee hoe het heeft kunnen gebeuren? Nee, dat zijn we nog aan het uitzoeken. De verkeersongevallenanalyse is bezig met het onderzoek. U bent net het water in geweest. Wat heeft u precies gedaan? Nou, in deze situatie was het slachtoffer was al aan de kant. Wat we dan wel doen is kijken of er eventueel, dat weten we niet, of er nog iemand in zit. Dus kijken in het voertuig nog en om het voertuig en onder het voertuig. Wij weten niet of er hoeveel mensen erin hebben gezeten. Dus vandaar dat we in ieder geval sowieso het water in gaan. En dat is hetgene dus wat we in eerste instantie doen en gedaan hebben. De auto werd gevonden door een toevallig voorbijrijdende scholier. Het lijkt erop dat de bestuurder tijdens het rijden onwel is geworden. De politie heeft na de eerste hulpverlening de weg afgesloten voor onderzoek. Het kostte ook enige tijd om de identiteit van het slachtoffer te achterhalen. De Kampse straat loopt tussen Elst en de Arnhemse wijk Rijkerswoerd. De weg is smal, er loopt een vaart langs. En om te voorkomen dat er olie in het water komt, heeft een speciaal duikteam voorzorgsmaatregelen genomen. Ja, dat is een preventieve maatregel van het waterschap, zodat de olie die vrijkomt opgevangen wordt door die banden. Zometeen wordt de auto uit het water gehaald, kan de olie vrijkomen, ja, dan verspreidt dat zich niet verder. De Kampse straat tussen Elst en Arnhem is in de loop van de dag weer vrijgegeven voor verkeer. Motorclub Confederatus met 7 afdelingen in onder meer Nijmegen, Rhenen, Utrecht, Barneveld en Amersfoort heeft zich aangesloten bij de Hells Angels. De uitbreiding komt in een tijd van spanning tussen rivaliserende motorclubs. De wereldwijde website van de Hells Angels meldt dat er nieuwe afdelingen in Nederland zijn. Zondag werd in Arnhem de Harley-Davidson-dag verboden vanwege de gevreesde confrontatie tussen de Hells Angels en een Molukse motorclub. Uitpakken tijdens Hemelvaartsnacht en dag. Galito Baha, uitbater van een rits kroeg in de Nijmeegse Molenstraat, wil er een traditie van maken. Woensdag en donderdag is het de tweede keer dat hij tijdens de feestdagen een podium laat plaatsen op de Molenstraat in het centrum van Nijmegen. Woensdagavond draaien nationale en internationale DJ's op het podium op het plein van de Molenstraat. En op Hemelvaartsdag zelf maken de draaitafels plaats voor instrumenten en artiesten. Zo wist Ubaha, Lange Frans en Glennis Grace naar Nijmegen te halen. Hemelvaartsnacht en dag moeten net als Koninginnedag en nacht vaste dagen zijn waarop in de Molenstraat kan worden gefeest. Oud-bestuursvoorzitter Dorothee Lamers van het ROC Rijn-IJssel in Arnhem treedt toch niet toe tot de Raad van Toezicht van De Basis, het bestuur van 18 basisscholen in Arnhem. Aanleiding is de publiciteit rondom de fraudezaak die tijdens Lamers bewind bij Rijn-IJssel heeft gespeeld. Oud-voorzitter Dorothee Lamers van het College van Bestuur van ROC Rijn-IJssel was een van de 86 sollicitanten die begin januari reageerde op de advertentie waarmee De Basis kandidaten wierf voor een professionele raad van toezicht. En hoewel veel mensen vanwege Hemelvaartsdag vrij zijn en dus aan het kopen zouden kunnen slaan, is een groot deel van de winkels in de Betuwe donderdag gesloten. De grotere bouwmarkten, de meubelzaken, tuincentra en enkele supermarkten openen wel als een koopzondag. In de rest van Gelderland zijn de meeste winkels geopend op Hemelvaartsdag, aangezien er afgesproken is om gebruik te maken van de winkeltijdenwet die 12 koopzondagen per jaar toestaat. Op Hemelvaartsdag, donderdag 2 juni, gaat het gloednieuwe multimedia festival Adstream van start. Het festival zal plaatsvinden van 2 tot en met 5 juni in en rond de Fazim, een monumentaal fabrieksgebouw aan de Waal. Adstream laat zich beschrijven als een mix tussen Lowlands en STRP. Met meer dan 100 acts verdeeld over 4 podia belooft dit evenement een grote trekpleister te worden in Nijmegen. Wat is er nieuw aan het festival? Nou, het is een mix tussen muziek, film en kunst.
Dus het is eigenlijk een heel divers festival. En dat maakt het ook bijzonder. En ook de omgeving, zoals je hier ziet, industrieel karakter. En dat zorgt ervoor dat het extra rauw randje heeft. Maar tegelijkertijd ook bijzonder. Want in wat voor stijl moet ik denken bij dit festival? Ja, het is echt een divers festival. Je hebt dus gewoon, hier heb je muziek, is indie, rock, elektronische muziek, maar ook dubstep, techno, house, overdrijf ik een beetje, maar in ieder geval ook hip-hop. Dus het is echt een heel, heel divers muzikaal programma. Maar de nadruk in de nacht ligt wel ook op elektronische muziek en overdag op meer concertmuziek toegankelijk voor breed publiek. En wat voor grote namen komen er? Nou, er komen eigenlijk veel opkomende bands, zoals Lola Kite, Daily Bread, Def Leppard. Die zie je vaak bij De Wereld Draait Door ook. Wat grotere namen zijn The Young Gods, is een vrij legendarische band uit Zwitserland. Alec Empire is de frontman van Terry Teenage Riot. Zo heb je Disappears, is een band ontstaan vanuit Sonic Youth is die band ontstaan. Mijn persoonlijke favoriet is Martin Suyu. Dat is een Belgische band, die is misschien geen grote naam, maar is wel over, daar gaan we wel echt veel van horen. Die maken mooie rock. En wat verwacht je van de opkomst? Nou, als het zo blijft met dit weer, dan verwacht ik eigenlijk vrij hoge opkomst. Het is natuurlijk al lastig te voorspellen de eerste keer. Kijk, we willen graag verspreid over 4 dagen 10.000 mensen bereiken. Ik bedoel, als minimaal de helft komt, dan zijn we in principe ook tevreden. Maar als er meer komen, dan is het helemaal top. En deze locatie, hoe zit het met de bereikbaarheid? En waar laten mensen de auto's en hoe gaat dat in zijn werk? Nou, de locatie is eigenlijk maar 5 minuten van het Centraal Station Nijmegen. Dus je kunt gewoon met de auto kun je eventueel komen. Die hebben je parkeerplek, maar je kunt beter met de trein eigenlijk komen. En dan gewoon of even lopen. Of eventueel een taxi. Dat klinkt dan luxe, maar dat is misschien 5 euro. Dus dat valt mee met z'n vieren. De bus kan ook, maar dat is niet ideaal, de bus. Dus ik zou eigenlijk gewoon of lekker lopen of fietsen als je in Nijmegen woont. Ik bedoel, het is goed. Het is ongeveer 5 minuten van het centrum vandaan. Wat is het meest spectaculaire wat jullie tijdens het festival gaan doen? Nou, ik vind zelf binnen staat een 360 graden filmscherm. Dus een scherm kun je naar binnen lopen en dan om je heen zie je overal beelden en hoor je geluid wat ook zo rond gaat. Dat vind ik wel erg spectaculair. Maar ook in die containers die je hier ziet, daar zitten ook installaties in met beelden die bewegen. En dat is gewoon eigenlijk heel spannend op kunstgebied dan. En op muziekgebied, is echt gewoon ontdekken. Donderdag 2 juni is het festivalterrein vanaf 12 uur geopend voor bezoekers, waarna om 2 uur het muziekprogramma begint. Voor meer informatie en ticketinfo kunt u terecht op www.artstream.org. Iedere 2 jaar vormt de stad Arnhem het toneel voor een uniek modefestival, Arnhem Mode Biennale. Met exposities, modeshows, films, workshops, optredens en een educatief programma is het 's werelds grootste culturele mode-evenement. Het festival geeft bezoekers uit binnen- en buitenland de kans de meest inspirerende internationale mode van dichtbij te bekijken. Van 1 juni tot en met 3 juli 2011 vindt de 4e editie van Arnhem Mode Biennale plaats. Waarom hebben jullie gekozen voor deze locatie? Het formaat. Akzo Nobel is ook ons hoofdsponsor. En het is gewoon een geweldige fabrieksruimte waar je eigenlijk heel veel plek hebt om grote uitspraken te doen. Grotere dingen te kunnen creëren en ook vrijheid te hebben voor de ontwerpers om iets heel bijzonders neer te zetten. En wie of wat is Amber? Amber is mode en mode is Amber. We hebben gekozen voor Amber als naam omdat we haar mode als identiteit zien. Dus eigenlijk als een soort van persoon met allerlei verschillende karaktereigenschappen. En Amber, omdat het AMB, dat is eigenlijk Arnhem Mode Biennale afkorting. En ER staat voor degene die actie onderneemt in de wereld van mode. Dus er zijn verschillende installaties ontstaan. De eerste 2 gedeeltes gaan heel erg over de inspiratiebronnen of de tools waar een totaalwereld of een totaalvisie van een ontwerper mee neergezet wordt. Dus de atmospheres en elements zijn dat.
En in de laatste ruimte, in Visions, hebben we de ontwerpers de kans gegeven om verschillende installaties te creëren die een soort van totaalvisie laten zien. En soms zijn dat hele kleine uitspraken en soms zijn dat hele grote uitspraken. En kun je wat vertellen over de speciale aspecten die hier te zien zijn? Nou, we hebben bijvoorbeeld een project van A. van der Vorst. Dat zijn Belgische ontwerpers. En die zijn op een gegeven moment gekomen met een beeld uit 1999. Dat was een campagnebeeld van hun. Dat is een slapend meisje op een ziekenhuisbed. En uniform en ziekenhuiselementen, dat zijn eigenlijk al inspiratiebronnen voor hun collecties. En ze wilden graag dat beeld 3D creëren als een levensgrote kaars, dus één op één. Dat hebben we dus gerealiseerd en gemaakt. En er is ook echt een bak gemaakt waar een meisje een half uur in moest liggen met een slangetje door de mond in epoxy rubber. Zodat we die vorm hadden waar vervolgens 250 kilo kaarsvet in is gegaan. En nu brandt hij. Voor deze editie van 's werelds grootste culturele modefestival zijn de thema's innovatie, duurzaamheid, talent en uiteraard kleur die de boventoon voeren. Het toeristisch seizoen 2011 is hiermee dan ook officieel geopend. Tot zover het kanaal 13 Nieuws. Heeft u tips? Wilt u deze uitzending op DVD bestellen? Of nog een keertje terugkijken? Surf dan naar kanaal 13.tv. Tja, wat gaan we eten? Nou, geen idee. Kijk dan naar Let's Cook It. Direct na het weer, hier op kanaal 13.